Dag dames en heren, welkom bij Achter de Vuurkant. Onder zijn alter ego, Keizer, Hansie Keizer met dubbel S, trekt hij met zijn band langs de Limburgse, maar vooral ook Nederlandse theaters. Zijn tenerstem is regelmatig te beluisteren op de sociale media. En in de spelonken van de Ezelsgrot, of is het Roebroeksgrot, of heeft het misschien wel een andere naam hier op de Daanwerweg, daar voelt hij zich thuis als geen ander. Mijn gast van vandaag is Walter Oudekerke. Walter, welkom. Dag Jan. Hoe kom jij nou in die grotten terecht, Walter? Ja, dat is een lang verhaal, maar eigenlijk heel simpel. Ik ben als studentgids begonnen in de Fluwelengrot. Als kleine jongen liep ik daar al rond. Het vond ik natuurlijk machtig mooi in die grotten. En daar ben ik na, 12 ambachten, 13 ongelukken qua studie, ben ik daar teruggekeerd. Uiteindelijk bedrijfsleider geworden. Toen gingen zij themafeesten organiseren met externe bureaus. En ja, toen puntje bij paaltje kwam, was ik degene die alles aan het regelen daar was. In plaats van die bureaus. En toen dacht ik, dat kan ik voor mezelf. En toen ben ik een eigen organisatie / theaterbureau begonnen. En via Lucas en Erik Casselli van de Steenkolenmijn kon ik de Roebroek groeven, Jan, niet grot. Ja, wacht eens denk even. eraan. Maar ik zei ook ezelsgrot. Wat Ja, maar is je het? zegt grot. Ja, Dadelijk maar- krijg je heel Valkenburg over je Oei, heen. oei, oei. Het zijn groeves. Het zijn geen grotten. Dus dat is niet natuurlijk. Nee, dat is niet natuurlijk. Maar toen het toerisme begon, was het natuurlijk leuker om de grotten van Valkenburg te zeggen dan de groeves van Valkenburg. Maar de puristen, die knopen je op in de hoogste boom als je grot zegt. Ja, maar jij hebt er geen moeite mee om in een groeve te werken. Nee, absoluut niet. Nee. Ik zit nou, denk ik, al 16... Van mijn 16e, dus 38 jaar zit ik in de grotten. Ja, wat fascineert jou in dat onderaardse bezig te zijn? Het is een uniek decor. En ik moet zeggen, de afgelopen 22 jaar heb ik dus de Roebroekgroeven. Die huur ik. En we deden eerst teambuilding en themafeesten. Dus toen was het de grot aan zich puur een middel tot. Maar ja, corona kwam en de groepen kwamen niet meer. Dus toen moest ik gaan schakelen. En gelukkig staan bij mij in de grot ook, ik zie het zelf, zeg het zelf, grotten. In de groeven staan prachtige tekeningen. Dus toen kon ik rondleidingen gaan geven. Ja. En dan ga je eigenlijk pas om je heen kijken. Het is niet zo'n grootgangenstelsel, het is net een kilometer. Maar de geschiedenis die daar zich heeft afgespeeld, die is toch wel redelijk enorm te noemen. Ja, maar als ik aan een groeve denk, hè, dan denk ik aan vrachtauto's die daar grind uithalen en ergens op... Nee, en daar heb je het over een dagbouwgroeve. Nee, dit was de mergelwerker, de blokbreker. Ja. Je zit zelf in een historisch pand waar de mergel prominent aanwezig is. Dus half Valkenburg is gebouwd van de blokken, hoofdzakelijk uit de Sibbergroeven. Ja. En vrachtwagens die reden daar niet, want daar was het dan te klein en te smal voor. Ja. Ik hoorde je ergens zeggen van na 12 ambachten en 13 mislukkingen, of hoe je het zei, kwam ik in de grot. Ik kan niet al die ambachten opnoemen, maar kun je er een paar noemen? Nee, ja, kijk, ik had vroeger 1 probleem. Ik kon goed leren, dat was het probleem niet, maar ik wist totaal niet wat ik wilde. En in die tijd keek men niet zozeer naar wat je wilt, maar ze keken naar wat je kan. Dus men zei, je kunt alles aan. En mijn passie lag in eerste instantie bij het toneel. Dus ik heb toneelacademie gedaan. Maar wat heb je daarvoor nog gedaan? Ik neem aan de basisschool? Atheneum. Basisschool? Ja, Atheneum VWO met 9 vakken. Dus ook daar kon ik niet in kiezen. En toen ging ik toneelacademie doen. Dat lukte niet, want ik was 17 jaar, woonde thuis. En wil je daar slagen, dan moet je eigenlijk van huis af. Want het zijn compleet andere werelden. Want ik weet nog dat mijn ouders zeiden van toen ik thuis kwam en ging oefenen, ja, bewaar dat maar voor op school. En toneel is iets dat zit 24 uur per dag. Ja. Maar waar kwam dat virus van het naar de toneelschool gaan vandaan? Geen idee. Dat heeft altijd in me gezeten. Het creatief zijn, het fantaseren, het schrijven, het bedenken van dingen. Jezelf willen uiten. Lagere school ook al? Ook al vanaf toen ik 4 was, stond ik al op toneel in het
oude paviljoen stond ik op te treden met de carnavalszittingen. Dus dat heeft altijd... Wat deed je toen? Wat deed je daar? Geen idee. Dat is ver en grijs verleden. Dat is een beetje er weg. staat nog ergens een foto waar ik naast een gigantische beer sta. Een pak, iemand in een berenpak. Maar ik weet bij God niet wat ik daar gedaan heb. Ja, ja. Maar toen al was het virus aanwezig. En dat is eigenlijk nooit weggegaan. Ja. Dan ga je naar de toneelschool en dan denk je, nou... Ja, dan ga ik het maken. Ben ik de man. Ja. Maar dat viel vies tegen. Want je komt uit Limburg en dat wordt je even heel goed onder de neus gewreven. Want ik dacht, ik praat voortreffelijk Nederlands. Nou, dus niet. Hè. Je wordt gekraakt en gebogen en helemaal afgebroken, want dan kunnen ze je weer opbouwen. Ja. Maar ik was 17 en ja, dat was veel te jong. Dus ik ging natuurlijk daarna heel logisch fysische geografie doen. Wat? Fysische geografie. Hoezo is dat logisch? Ja, dus niet. Maar ik deed dat omdat ik gewoon dacht van ja, dit is het niet. Dus dan maar dat. Hoe lang heb je dat? Na een jaar wist jij al, dat is het niet. Nou, het lukte gewoon niet. Ik merkte gewoon dat ik niet door kon gaan daar op die toneelacademie. Ik zou ook niet overgegaan zijn, zeg maar. Ja. Dus toen ben ik gestopt aan het einde van het jaar. En toen dacht ik, nou, dan gaan we maar een andere... iets doen wat ik leuk vond. En dat was geografie. Ja. Maar ja, je snapt hem al. Dat is volkomen de andere kant Ja. op. Dus dat werd hem ook niet. Toen dacht ik, nou, dan ga ik leraar worden. Engels en aardrijkskunde. En daar had ik na 2 jaar ook genoeg van. Dus toen ben ik gaan werken. En... Toen waren we 4, 5 jaar verder. Ja. En je kunt van de ene kant zeggen, jammer, gemiste kans. Van de andere kant heeft me dat wel gemaakt tot wat ik nu ben. En daar ben ik totaal niet rouwig om. Ja, ik heb mijn dingen gedaan die ik wilde doen. Mijn bucketlist die is bijna leeg. Dus wat dat betreft... Je bent klaar. Nou, ik hoop nog wel een jaartje of 30, 35 door te mogen gaan. Maar ik heb het meeste gedaan. Er is nog 1 ding wat ik wil doen. En dat gaat er ook wellicht nog van komen. Gewoon een kleine one-man show. Dat heb ik altijd wel gewild. Met wat humoristische dingen en wat liedjes. En dat, Maar ik kan me toch voorstellen, als je als jongeman Atheneum en je kiest dan weer voor de toneelschool, dat er toch een enorme deceptie moet zijn. Dat was het ook. Dat was de eerste keer dat ik met de neus op de feiten gedrukt werd. Dat ik niet alles haalde wat ik dacht dat ik kon halen. Dus... Hoe ging je daarmee om? Door dus volkomen de andere kant op te gaan. Hè. Door te zeggen van oké, dan gaan we studeren. Dan gaan we een vak leren. Een beetje uit balhorigheid of zo? Nee, het was niet uit balhorigheid. Maar puur ook omdat je in die tijd... Kijk, als je tegenwoordig... word je veel meer begeleid in het kiezen van. Want ik weet nog dat ik op mijn middelbare school tegen de directie zei van... Ja, ik ben aangenomen op de toneelacademie. Ja, zorg nu maar eerst dat je je examen haalt. Dus zonder daar blij om te zijn, maar nee, het gaat puur om het presteren. Mm-hmm. En tegenwoordig, en daarom zijn mijn kinderen ook op de vrije school geweest... er wordt veel meer gekeken naar wat wil je, hoe ontwikkel je je als persoon. Ja. En dat heb ik wel gemist tijdens mijn middelbare school, zeg maar. Ze kijken naar wat je kunt, maar ze kijken niet naar wat je wilt. Ja. En dat is jammer. Ja. Wat me ook nog even blijft hangen is van, maar ik was Limburger, dus en dat lukte sowieso niet. Nee, dat zeg ik niet. Ik dacht dus dat ik dus echt wel ABN sprak. Ja. Omdat ik dus ook die rondleidingen al deed en heel veel in het Nederlands. Ik denk van... En dan word je dus gewoon... Ja, die E wat je uitspreekt, hè, dat is meer een E. Dat is meer een... Ja, daar gaan we aan werken. En dan word je zo vaak met je neus op de feiten gezet... dat je dus dialect praat, terwijl je zelf denkt van, dat klinkt toch vrij Nederlands. Ja. En het is echt, dan was het in mijn tijd, het is gewoon een hard wereldje. Hè. Dus iedereen wil door naar het 2e jaar. En of dat nou met jou is, of over jouw rug heen, als ik maar door ben naar het 2e jaar. Was het te hard voor jou, die wereld? Ik denk het wel, omdat ik 17 was en nog thuis woonde. Dus ik was zo bleu als maar bleu kon zijn. Ja. Ja. En dan is die deceptie natuurlijk hard als je dan denkt van... ik ga het maken, ik zit op de toneelschool... want dat zijn er maar weinigen die daar natuurlijk opkomen. Maar dan leer je achteraf ook echt wel te relativeren... dat dat ook maar een opleiding is. Ja. En ik denk dat er meer mensen niet de toneelschool hebben gedaan... die nou
ergens acteren of in films meespelen, dan mensen die dat wel gedaan hebben. Ja, dan ga je dus andere dingen doen en uiteindelijk kom je in de grottenwereld terecht. Hè? Dan ga je als het ware een soort ondernemer worden. Ja. Totaal andere wereld. Nou ja, ik zat natuurlijk al in die grot, in de Fluwelengrot. Eerst gewoon als gids, als hoofdgids, als bedrijfsleider. Ja. En toen kon ik die combi maken van en grotten en een stukje theater. Door teambuilding, themafeesten, spooktochten in de grotten. Ja, en toen was dat natuurlijk 1 en 1 is 2. Hè, want maar help mij eens even, theater, teambuilding. Hoe moet ik dat als theater voorstellen? Is dat... Nou, wat wij deden met teambuilding in de grotten, we hadden diverse hele eenvoudige opdrachten. Maar wij brachten de teambuilding als typetjes. En het voordeel van een typetje is dat het typetje kan zeggen wat hij wil. Ja. Dat is het typetje. En als ik dat als gezegd had, ik ben jullie trainer en ik zou dan die feedback gegeven hebben, ja, dan hadden ze me afgebrand en dan was je een arrogante klootzak. Ja. Maar het typetje kan heel concreet zijn en heel confronterend zijn, terwijl het toch luchtig blijft. En we merkten dat dat concept gewoon ontzettend goed werkte. En dat we binnen een half uur de ziel van een groep hadden blootgelegd en konden prikken waar we dat wilden. Van de andere kant, dat was natuurlijk ook in commercieel bezig zijn. Ja. En het kunstenaarschap wat in je zat, de toneelviers, die gebruikte je daarvoor. Ja, maar bij mij is het altijd zo geweest dat ik zoiets had van ik moet ervan kunnen leven. Ja. Ik hoef geen 3 auto's, ik hoef geen 2 huizen bewijzen van. Dus bij mij heeft het geld verdienen was meer een middel als een doel. Ja. Maar uiteindelijk, jij krijgt ook een gezin, je krijgt een partner, je krijgt kinderen. Ja. Dan heb je ook een verantwoordelijkheid, denk ik. Ja. En hoe heb je dat kunnen combineren? Nou ja, in principe zonder problemen. Gewoon door te werken. En ook zij hebben zoiets. Hè. Het hoeft niet allemaal super deluxe te zijn. Maar we konden er in principe goed van leven, dus dat is op zich geen probleem. Ja. De meneer die naar de toneelschool gaat, de Walter die een carrière wil maken in de toneelwereld, die besluit op enig moment als Hansie Keizer door de wereld te gaan. Ja, Wie is Hansie Keizer? Dat had Walter ook nooit gedacht, 4 jaar geleden. Maar even kort hoe het daartoe kwam. Ja. We hebben hier, wat jullie misschien weten, in het Ignatiusklooster hebben we 6 jaar geleden de film opgenomen, De Nacht. Ja. En dat was dan over kamp Amersfoort, waar op een nacht onderduikers, in de ochtend werden ze gefusilleerd, of gevangenen. Ja. En dat hebben we daar opgenomen. En de studio die de muziek maakte, die hoorde een liedje van mij op Facebook langskomen, Aber bitte mit Sahne. Dus die belde me op van, hey, ik heb dat gehoord, kom eens praten, ik heb een ideetje. En toen zei hij van, ik ben een slagerband. We hadden vroeger een slagerband, dat wil ik weer doen. Maar ik heb nog een zanger nodig. Dus ik had zoiets van, met alle respect, sodemieter op met je slagerband. Maar ja, ik denk van, oké, ik ga eens 1 repetitie meedoen. En uiteindelijk is dat dan gewoon hartstikke leuk om te doen. En Hansie Keizer is ook weer iets meer dan een typetje. Hansie Keizer is een karakter, een Oost-Duitser die gevlucht is naar het Westen en uiteindelijk in Nederland beland is. En altijd de droom had om een keer echt op het toneel te staan met een schlagershow. En dat gebeurt dan ook op die avond. Maar is dat dan een soort persiflage wat jij doet of zeg je nee? Het is niet echt een persiflage. Hansie Keizer is een ik weet niet of je... je mag het niet vergelijken, want die was vele malen beter en stond op een voetstuk. Eddie Wally. Ja, die Belg. Dat was ook die man was zo. En, of hij speelde in het briljant. Ja. Maar Hansie Keizer is ook gewoon een eenvoudige jongen en die geniet van wat hij doet. Dus het is geen karikatuur. Nee. Geniet jij ervan, wat je doet? Ja, absoluut. Ja. Het is hartstikke zwaar, want het is 2 keer een uur. Dus we hebben onlangs in Maaseik gespeeld. Na 1,5 jaar tijd konden we weer. Ja. En dan merk je toch dat dat niet in de koude kleren gaat zitten. Dat dat wel wat energie kost.
Dus, maar het is gewoon hartstikke leuk om te Maar doen. wat zingt Hansi allemaal? Alleen maar jaren 70 slagers. Dus Duitse slagers. Ja, Aber bitte mit Sahne of Über sieben Brücken, dat is een wat onbekender nummer van Karat. Natuurlijk moet Du erin, Ein Festival der Liebe. En we eindigen elke keer met Gute Nacht Vrienden. Ja. En daarna nog 2 Zugabes. Heb jij ook iets met slagers? Nee, totaal niet. Nee, absoluut niet. Sta je dus te acteren dan? Nee, ik had totaal niks met slagers. Ja. Ik moet zeggen, ik vind de muziek van Udi Jurgens vind ik echt te gek. Ja. Maar ik ben ook meer degene van de rustige nummers, van de ballads. En we zijn ook geen feestband. Hè. We treden wel eens op een poppodia, maar zetten ons niet in een feesttent neer. Want we krijgen de mensen wel aan de gang. Maar dat is niet wat wij willen. We willen echt op het theater een verhaal vertellen. En het is behoorlijk lastige muziek. Hè. Je denkt een slagerliedje als je het hoort, het is allemaal vrij simpel. Maar het gaat van laag naar hoog en de een en al dynamiek. Waar haal jij je muzikaliteit vandaan? Ben je daarvoor opgeleid? Ja, Of? nee, totaal niet. Ik denk, het zit ergens in de genen. Als je pa natuurlijk kent als dirigent van diverse koren. Misschien ook voor alle kijkers thuis. Wie is jouw pa? Wie was dat? Wiele Oudekerke, dirigent en oprichter van Geulklank, Zangkoor Eendracht in Sibbe. Heeft die jaren gedirigeerd. Ja. Ja. En dat was wat mensen niet van hem weten, denk ik, of weinig mensen weten, dat het een ontzettend goede clarinetist was. Ja, dat weet je zelf ook. Dus hij was ontzettend muzikaal. En mijn opa, de Benz, een bekende, naam in de Valkenburg. Tuba-speler ook, een virtuoos tuba-speler. Ik heb wel eens gehoord dat een tuba-speler was die zonder ventielen melodieën kon spelen. Ja, dat hij schijnt. Ik heb hem helaas nooit gekend. Ik was 1 toen hij stierf. Maar het schijnt een enorm begaafd man geweest te zijn wat muziek betreft. Ja. En jij denkt vanuit die... Ik denk dat het daar ergens van afkomt. Maar heb jij je ooit de behoefte gehad om je daar verder in te gaan ontwikkelen? Nou, ik weet nog goed dat ik de eerste solfège-les kreeg, notenleer. En dat ik als klein jongetje naar de muziekschool ging. En dat daar een juffrouw stond waar ik zo bang van werd dat ik gillend naar huis gerend ben. Van die juffrouw? Of van die juffrouw. En dan ben ik dus nooit meer naar muziekschool. En dat is het enige wat ik mezelf verwijt, dat ik nooit me meer in de theorie verdiept heb. Ja. Want dat had me meer kunnen ondersteunen in alle muziek die ik gemaakt heb. Want desondanks, ondanks dat ik geen enkele opleiding heb gehad, denk ik dat ik meer dan 100 nummers uiteindelijk gemaakt heb. Ja. Ik had jou gevraagd, Walter, om iets mee te brengen. Iets waar je bijzondere waarde aan hecht. Ja, dat is deze stemvork. Misschien ook dat we die kant naar de camera dat nog even kunnen laten zien. Dat is een stemvork. En wat je daarmee doet is en doet hij nog? En dan moet je hem tegen je oor en dan hoor je inderdaad een toon. Ja. En deze was van mijn vader. Die gebruikte die vaak ook bij concerten. Dat hij dan eventjes de grondtoon moest vinden en van daaruit het koor kon aangeven van zo moet het. Maar dit symboliseert ook voor mij gewoon de muziek die eigenlijk als rode draad door mijn leven gegaan is. Dus vandaar de stemvork. Ja. Jij hebt altijd al gezongen, denk ik, hè? Of is dat in één keer begonnen? Nee, ik heb altijd gezongen. En ik weet nog dat ik als kind altijd zat te eten en dat mijn ouders geïrriteerd raakten omdat ik altijd zat te neurieën tijdens het eten. Alleen maar neurieën. Ja, maar nou een gewetensvraag. Waren je ouders alleen maar geïrriteerd dat je zat te zingen of waren er ook nog andere dingen? Er zullen genoeg dingen zijn die ik gedaan heb die ze geïrriteerd. En karma herhaalt zich, want ik heb er zelf 3 en ik weet nou hoe mijn ouders zich af en toe gevoeld hebben. Wat was je eigenlijk voor manneke vroeger? Wat was ik voor manneke? Ik was een klein verwend nest, denk ik, tot mijn 10e, 12e. Een mama's kindje. Mama die zorgde voor mij. En jullie woonden hier in Valkenburg, denk ik? Ja, op de Dalemerweg. Ja. En ik was ook iemand die het altijd goed deed. Tenminste, dat werd mij altijd verteld. Je doet het goed, het gaat prima. En
Een beetje zo iemand waarmee gepronkt werd. En dat heeft mij wel gevormd door juist daarvan af te stappen. Door juist zoiets te hebben van, het hoeft voor mij niet altijd de eerste te zijn. Ja. Altijd de beste te zijn. Dan moet je even je bent verwend, bij jou was alles goed, je werd geprezen. Ja. En voor jou is dat een drive geweest om... Ja, nou ja, een drive. Om niet meer geprezen te worden. Nee, kijk, ik speel niet voor niks theater. Dus aandacht is niet iets waar ik helemaal vies van ben. Want anders sta je niet op toneel natuurlijk. Deels daarvan is dat je voor mensen staat te acteren. Maar omdat mij altijd gezegd werd van... oh, dat gaat toch wel goed, daar ga je tegen verzetten. En op een gegeven ogenblik op de middelbare school... hoefde ik geen 9 meer. Als ik een 6 had, vond ik het prima. Ja. Dus dat was misschien een stukje rebellie, een stukje verzet. Van, ik hoef niet steeds de beste van de klas te zijn. Dat interesseert me totaal niet. Ja. Je zeggen, ik werd verwend door mijn moeder. Ik weet niet of je vader je ook verwende. Maar was jij... Nee, je had nog broers, zusters? 1 zus, ja. Ja. Maar die was 5,5 jaar ouder, of die is 5,5 jaar ouder. En die, toen we jong waren, waren er 2 verschillende werelden. En nu denk ik dat we nu meer contact hebben als wat we in principe vroeger hadden. Omdat daar 5,5 jaar tussen zat. Ja. Dus. Zeg, en je hebt van kind af aan gezongen, zelfs tot vervelens toe van je ouders. Ja, nou ja, natuurlijk belandde ik als toen de jongste bij Geulklank. Dus daar heb ik 11 jaar bij gezongen. En de laatste jaren wilde ik andere dingen gaan doen. Maar daar blijf je er nog bij, omdat je weet dat je vader gaat stoppen binnen nu een 2-3 jaar. Dus toen ben ik eigenlijk gestopt toen hij stopte. Ja. En ik ben altijd blijven zingen. Ik heb me daarna bezig gehouden met musicals. Ja. Hoe was je band met jouw vader? Hoe was mijn band met mijn vader? Nou, hij was vaak weg. Ja. Of vaak weg, maar hij was een Einzelgänger, was die. En ook daar op latere leeftijd kom je dan wat meer tot elkaar. Maar het was geen knuffelpapa, om dat zo maar te zeggen. Het was wel iemand die heel veel in de schijnwerpers stond, hè? Nee, helemaal niet. Hij was iemand... Hij stond wel in de schijnwerper, maar dat was op het moment dat de schijnwerper op hem stond. En op het moment dat hij daar vanaf was het iemand die het liefst op de achtergrond bleef. Ja. Het was niet iemand die zich volledig op de voorgrond... want wat veel mensen niet weten is dat... hij heeft ook in de Fluwelengrot rondleidingen gedaan. Maar dat heeft jaren geduurd eer ik hem zover had, want ik was er eerst... Ik zeg, ik heb mensen nodig, kom even helpen, ik hoef je niks uit te leggen, je kent die grot. Maar nee. En toen die eenmaal voor een groep stond en kon vertellen, daarna was dat zijn passie. Hè. De grot was daarna echt zijn passie. En toen is hij in die laatste jaren ook echt helemaal opengebloeid. Want het was echt een binnenvetter, een Einzelgänger. Ja. Heb je dat gemist in je jeugd, dat je een vader had die... gemist. Misschien wel, misschien niet. Op zich heb ik daar niet zo... Ik heb daar geen heel zwart-wit trauma's aan overgehouden. Nee. Maar wat je zegt inderdaad, het was niet echt een vader die je vastpakte en die je zei van dat komt wel goed en dat gaat wel. Het was een pragmaticus. Ja. Hè, ook, en je moeder? Hoe bedoel je? Ja, compenseerde jouw moeder dat? Nou, die overcompenseerde. Die verwende je helemaal? Nou, die verwende, maar... mijn moeder was in de laatste jaren... was die ook een beetje de weg kwijt. Ze kwam niet meer buiten. En mijn moeder was een type waar... het draaide ook vaak om haar. En ja, zo kennen de mensen denk ik haar niet zo. Nee. Maar het was niet de meest makkelijke moeder voor mijn zus en mij, laat ik het zo zeggen. Nee. En als klein kind zie je dat totaal niet. Nee. En naarmate je ouder wordt, dan zie je dat steeds meer. Ja. Maar niet dat ik een slechte band met haar had. Nee. Maar het was niet de meest makkelijke vrouw. Ja. Ik verhuur bootjes. En ik heb nog 1 bootje over en die wil ik graag 24 uur aan jou verhuren. En dan mag je 24 uur over de Geul peddelen. Ja. Maar je moet wel iemand meenemen. En
Dan wil ik graag nu van jou weten, wie neem je dan mee? Ja, dat is een hele moeilijke. Ik heb niet echt, dat je zegt, een rolmodel. Ik kan niet zeggen, dan neem ik dat kind mee, want dan neem ik ze alle 3 mee. Of Claudia neem ik mee, want dan neem ik de kinderen Claudia ook mee. Claudia is mijn partner. We zijn niet getrouwd, maar we zijn toch al 33 jaar, denk ik, bij elkaar. Dus 3 kinderen, Per, Guusje en Jussi. Dus, nee, ik kan je daar heel eerlijk gezegd... wie neem ik mee? Dat is een hele lastige. Nee. Ik wil wel dat je ja, je wilt inzet. Ik wil niet meer dan 1 iemand terughuren, want dat... dat levert niks op. Nee. Nee. Ja, als ik dan moet kiezen, dan zou ik dan zeggen... dan laat mijn vader nog 1 ritje meegaan. Ja? Dat we dan nog eens kunnen praten over muziek. Want hij heeft toch niet echt meegemaakt, denk ik... wat ik de laatste jaren gedaan heb. Dus ik ben, denk ik, veel meer in zijn voetsporen gegaan... dan wat hij uiteindelijk gedacht had dat ik zou gaan doen. Zou hij trots op jou zijn nu, denk je? Denk ik wel. Ja. Denk ik wel, tenminste, dat hoop ik te geloven. Ja. Je had het op een gegeven moment tegen mij, daar zei je dat van... ja, mijn vader was toch een beetje teruggetrokken, meer een Einzelganger. Ja. Lijk jij op je vader? Ik denk in bepaalde opzichten wel. Ik ben ook niet iemand die... Kijk, ik heb jarenlang feesten georganiseerd. Maar zet mij niet op een feest neer. Daar word ik niet echt gelukkig van. Dus ik ben ook meer iemand die de rust opzoekt. Het klinkt natuurlijk heel contradictioneel ten opzichte van ik sta op het podium. Mm-hmm. Maar ik ben niet iemand die echt die je dagelijks in de kroeg zult aantreffen. Mm-hmm. En ik ben ook wel, denk ik, wel ergens een Einzelganger. Ja. En als ik dat dan afzet tegen het feit dat je teambuilding sessies doet... Ja. En ik proef nu zo'n beetje, je bent helemaal niet zo iemand die in die teams... Nee, maar ja, dat hoor ik wel eens vaker. Van, ja, wat heb je dan zelf bereikt al in een team? Ik pretendeer ook nooit wat te bereiken, maar wat wij deden in die teambuilding was de mensen een spiegel voorhouden. Ja. En we gaven ook geen advies van zo moet het. Nee, wie ben ik om te zeggen hoe jullie als team moeten gedragen? Nee, maar ik legde wel de vinger op af en toe op zere plekken die voor hen niet duidelijk waren of onuitgesproken waren. En dan 9 van de 10 keer ook nog gewoon bleken te kloppen. Ja. Als je nou zelf die spiegel eens voor jouzelf houdt, wat zijn dan de zere plekken bij jou? Wat zijn de zere plekken bij mij? Ja, ik denk dat ik op bepaalde vlakken wel impulsief ben. Van dat ik snel op dingen spring. En ik heb geleerd in de jaren om dingen ook af te maken. Dat deed ik vroeger niet. En nu doe ik dingen afmaken. Ik heb een tijdsdruk nodig, ik heb een deadline nodig, want anders werd het bij mij nooit wat. Kijk, je kunt tegen mij zeggen van volgend jaar moet je dat af hebben en dan begin ik nog 2 weken van tevoren. Dan is het wel af, maar dus... En voor de rest, ja, het klinkt misschien arrogant, maar ik ben op zich wel redelijk tevreden over waar ik nu sta in het leven. Ja. Waarom vind je dat arrogant? Nou ja, omdat om over jezelf te zeggen dat je tevreden bent over waar je staat in het leven. Mm-hmm. Dat klinkt misschien wat arrogant, maar ja, zo bedoel ik het in principe niet. Regelmatig schrijf jij teksten voor liedjes die je dan op de sociale media zet. Ja, dat is begonnen als uitlaatklep voor het feit dat we dus geen optredens meer deden. En ik zing al jaren op een app, Smule heet die. En dat is in feite, simpel gezegd, combinatie karaoke Facebook. Ja, maar... En toen begon ik met die liedjes te posten. Eerst gewoon in het Engels of in het Duits of whatever. En toen dacht ik van, had ik altijd het idee, liedjes die ik leuk vind, wilde ik in het dialect brengen. Ja. Dus ik ben met een paar nummers begonnen. En toen merkte ik dat wel aansloeg op Facebook. Ja. En toen ben ik inderdaad al die liedjes in het dialect gaan brengen. Je geeft me de indruk dat je heel veel talenten hebt. Zoveel talenten dat we denk ik nog een uur zouden kunnen praten met elkaar.
Alleen, Je hebt maar een half. we hebben maar een half uur. Walter, ik dank je heel hartelijk voor dit gesprek. Ik wens jou alle veel succes verder. En dames en heren, u bedankt voor het kijken en het Gij de Groot.